Dit is Link Media. Mijn naam is Sam en vandaag zijn we bij de voedselbank hier in Spijkenisse. Hier wordt een bedrag overhandeld van de tennisvereniging aan de voedselbank om de voedselbank te ondersteunen. Nou, goedemiddag, welkom allemaal. Ja, voor de mensen hier tegenover mij, dat jullie er straks zien, dat zijn de vrijwilligers die wekelijks hier actief zijn om al die voedselpakketten weer klaar te maken. Voor hen is het dus de gewoonste zaak van de wereld dat ze hier zijn. Dus ik hoef ze niet echt welkom te heten, het is al bijna een tweede thuis voor hen. Maar vanmiddag mogen we wel het bijzonder Bernard en zijn vrouw, ik weet de voornaam van je vrouw, Elma. Welkom heten namens Collins Advies en Assurantie. Advies. Die op 1 juni een prachtig benefiet tennistoernooi hebben georganiseerd, waarbij twee goede doelen werden gesteund. Dit jaar was de voedselbank Spijkenisse en omstreken het hoofddoel. De motivatie eigenlijk voor de voedselbank is eigenlijk gekomen door een artikel waar ik op werd gewezen dat het eigenlijk niet zo heel erg goed ging met de voedselbank. En als er iets is wat moet blijven draaien, is de voedselbank. Dus ik vond het ook goed om de media extra aandacht te geven. Dat we niet al die rare verhalen de ronde doen van mensen met auto's. Mensen die het eigenlijk niet nodig hebben. Ik zie hoe hard jullie werken om het eigenlijk voor elkaar te krijgen. En het is gewoon heel belangrijk dat dat in stand blijft. En vandaar eigenlijk dat ik dit jaar de voedselbank genomineerd heb. Het deed me ook een extra groot plezier. Het was wel tussen aanleidingstekens in de krant, ook in de botback volgens mij was, of in het Algemeen Dagblad. Er stond ook dat de voedselbank een cheque had gekregen om te kunnen blijven bestaan. Want zo is het wel. En ja, dan denk ik, ja, ik heb het gewoon heel erg goed gedaan. En ik heb nu een cheque. En ik vind vooral jullie in het bijzonder. Ik vind het een applausje waard zoals jullie bezig zijn, jongens. En ja, ik vind dat kan. Applausje voor jullie zelf. Ik heb een cheque hier, hij is gegroeid. Dat doen we met een bepaalde reden. In eerste instantie voorlopig, omdat we het niet weten. De tweede kans is eigenlijk om nog een keertje de voedselbank onder aandacht van de media te brengen. En dat gebeurt nu dus voor de tweede keer. Hallo, Bernard Collins. Hartstikke leuk dat je dat weer doet. Nou, de cheque is gegroeid. Tot 3482. Ja? Ja? Hoeveel vrijwilligers zijn er eigenlijk per week bezig om deze pakketten te vullen? Als je het over de hele week neemt, dan zitten er ongeveer een mannetje of 30, 35 die bezig zijn om het voor elkaar te krijgen. Totaal aantal vrijwilligers zitten we zo rond de 80. En dat die worden per roulatiebeurt worden ze dus ingezet. En hoeveel pakketten gaan er eigenlijk over de band heen per week? Er gaan er ongeveer, even kijken hoor, zitten we zo rond de 500, 450, 500 pakketten die de deur uitgaan. Ja, en wat zijn eigenlijk de leveranciers hier bij de voedselbank? De grootwinkelbedrijven. We hebben hier groenteleveranciers, we hebben onze voedselbank Rotterdam, die onze regio voedselbank. We hebben contacten met andere voedselbanken waar we dus ook spullen uitleveren wat we te veel hebben en wat wij dus uitleveren aan hen, maar wat we ook weer spullen terugkrijgen. En dat bij elkaar, dan krijgen we dus een aantal leveranciers die zorgen dat onze pakketten gevuld worden. Het is, per leverancier kan dat ook verschillend zijn, want er zijn leveranciers die dus een vrachtwagen vol geven. En dat zijn spullen die eigenlijk allemaal, je moet ervan uitgaan, alles wat je ziet, zijn spullen die vernietigd zouden worden. Nou, als je dan nagaat dat het zo'n berg is, alleen voor de voedselbank Spijkenisse, kan je je voorstellen hoeveel voedselbanken hier in Nederland met hetzelfde spul zitten te werken.